De vredesmissie bestond uit militaire waarnemers vanaf de rang van kapitein en zijn ongewapend. En wij beheersen namelijk de Golan Heights met 7 posten. En daar zitten we een week op post met 2 verschillende nationaliteiten. Dus nooit Nederlanders alleen, maar met andere nationaliteiten. We hebben Ieren, Amerikanen, Fransen, Zweden, Denen, Nooren, Nederlanders, Chilenen en ontzettend veel burgers die werken voor de UN, die van andere landen komen zoals Filipijnen, Trinidad, Barbados, Colombia, zijn allemaal verschillend. Kunnen we zeggen, de heer Strauss, dat de vredesmissie is behaald in zijn totaliteit? De vredesmissie die dateert al op de Golan vanaf, dacht ik, 1949. En het is nog steeds moeilijk om te bepalen of het gelukt is. Gelukkig hebben we niks meegemaakt, maar mijn voorgangers hebben de Yom Kippur-oorlog meegemaakt. En die zijn door de Syriërs eerst aangevallen, daarna bevrijd door de Israëliërs. Dus het is moeilijk om te zeggen van, als ik met een moslim spreek, dan geef ik die moslim gelijk. Spreek ik met een Jood, geef ik de Jood ook gelijk. Het is heel moeilijk om te zeggen van, dat land is van mij. Correct, meneer Strauss, u leest elke dag veel artikels in het Engels, Nederlands. Ik denk dat u dat doet om op de hoogte te blijven wat er gebeurt. Denkt u dat we toch een 3e wereldoorlog zullen meemaken? Ik hoop het niet. Ik heb als kind de 2e wereldoorlog meegemaakt, in kampen gezeten, honger geleden. Ik hoop niet dat het voor een 3e keer moet gebeuren. In de 2e wereldoorlog, in de kampen, wat was de ervaring in de kampen? Je kreeg 1 keer per dag eten. Het was een kamp direct tegen het einde van de oorlog. Werden alle mensen in zo'n kamp gestopt door de Engelsen. En er is een gaarkeuken. En je kreeg 1 keer per dag je voeding.